Oké, welkom. Leuk dat jullie er zijn. Vandaag gaan we het vooral hebben over het stukje informatie en communicatie in jouw eigen lichaam. En hoe belangrijk dat is voor optimale gezondheid. En of hoe dat eventueel ook ziekte kan veroorzaken. We hebben het in de eerdere 2 video's gehad over bacteriekolonie en hoe belangrijk het is om vanuit dat perspectief überhaupt te kijken. Daarna over water, belang daarvan. Vooral het belang van water in ons lichaam. En vandaag dus informatie. En dat stuk tussen water en informatie is heel belangrijk. Kort wil ik even nog samenvatten wat we de vorige keer op dat stuk van water hebben behandeld. We hebben meerdere vormen van water laten voorbij komen. Chaotisch water, wat je normaal gesproken kan drinken. We hebben metabool water, heb jij lichaams-eigen water genoemd. Easy water, exclusion zone water. En analemma/coherent water. Wil je die kort nog even toelichten en vooral de verschillen daartussen? Nou, laat ik allereerst vooropstellen dat niemand eigenlijk precies weet zeg maar, wat water nou is. Hè? Ook het concept van een coherent water is een concept vanuit de kwantumfysica, hoe het zou kunnen functioneren. Eigenlijk weet nog niemand op, zeg maar, op microscopisch niveau hoe zo'n waterstructuur eruit zou kunnen zien. Maar om eerst even te beginnen met exclusion zone water, een idee van Gerald Pollack, dat onder invloed van licht, op het moment dat je water tegen een hydrofiele basis aanzet, het onderzoek werd er nafion voor gebruikt, en je houdt er nafion en water en je laat er licht bij komen, krijg je een splitsing in elektronen en protonen, wat reageert op licht, waardoor je eigenlijk dus een negatieve lading gaat krijgen langs die hydrofiele basis en een positieve, wat ze noemen bulk water, meer naar het midden toe, wat eigenlijk functioneert als een kleine batterij. En met name, zoals ik zei, dus licht, infrarood, maar ook op het UV reageert het en zorgt voor heel veel processen in het lichaam. Dat kan althans heel veel processen in het lichaam verklaren. Ja, dat gaan we ook nog verder toelichten vandaag. Maar, ja, dus dat is één vorm. Dan heb je het lichaams-eigen water. Het metabool water, wat dat precies is, waarschijnlijk is dat ook heel erg coherent water, waar we het daar nog even over gaan hebben. En, het voordeel van metabool water is dat het eigenlijk deuteriumarm is. Een van de problemen die we hebben in het normale water is dat er te veel deuterium in zit. Dus dat er aan een van de waterstofjes eigenlijk een deuterium aan zit, waardoor je zwaar water krijgt, wat niet gezond is voor je lichaam. Dus eigenlijk op het moment dat je lichaam gezond is, produceer je meer lichaams-eigen water, meer metabool water, wat eigenlijk geen deuterium in zit. En wat ik heb gelezen, dat 23% ongeveer van het water wat we in ons lichaam hebben, metabool water is. En persoonlijk ben ik ervan overtuigd dat op het moment dat je microbiome, je mitochondriën, etc. allemaal goed in functie doen, want het is met name de mitochondriën die dus metabool water maken. Melanine speelt waarschijnlijk ook nog een grote rol daarin in het hele verhaal. Daar gaan we het later ook nog een keertje over hebben. Maar in principe dus hoe gezonder het systeem is, hoe meer water je eigenlijk tot je neemt. Zeg maar meer water je eigenlijk produceert, dus hoe minder water je eigenlijk tot je behoort te nemen, hoeft te nemen. Je ziet ook bij mensen die zeg maar, met name mensen die te veel achter een scherm doorbrengen, te veel in het blauwe licht zitten, te weinig UV binnenkrijgen daarbij, waardoor het systeem eigenlijk om steeds meer water gaat vragen, maar het water is eigenlijk niet functioneel. Dus je drinkt het en je plast het weer uit. Op het moment dat het lichaam gezonder functioneert, heb je eigenlijk in mijn optiek relatief veel minder water nodig, omdat het lichaam het zelf kan produceren. Net zo goed dat het lichaam zelf suikers kan produceren. Je kunt zelfs diabetes worden zonder dat je suikers tot je neemt. Ook voor later onderwerp eventueel. Dus dat is eigenlijk het metaboolwater, het stuk. En dan heb je het fenomeen chaotisch water en coherent water. Wat eigenlijk een beetje tussendoor fietst. Dat is niet zozeer strikt gescheiden van de andere 2 waar we net over hadden. Chaotisch water moet je zo zien, we hebben een watermolecuul wat bestaat uit 2 waterstof en uit een zuurstof. En die zit niet gelijk verdeeld, waardoor water eigenlijk het watermolecuul een dipool is, met een plusje aan één kant en een minnetje aan de andere kant.
Nou, chaotisch water, wat je dus ziet is dat het water eigenlijk een beetje at random door elkaar heen gaat bewegen. Het doet maar wat, het is chaotisch zoals het woord al zegt. En daardoor minder functioneel. Op het moment dat het je lukt om gebruik te maken van het dipole effect en je zorgt ervoor dat de moleculen gaan samenwerken, waardoor je dus eigenlijk een heel andere structuur van water gaat krijgen. Het gaat coherent, het gaat samen op elkaar reageren en een soort, zoals ik het visualiseer, een soort kristalstructuur gaat vormen. En die kristalstructuur is veel meer mogelijkheid om af te stemmen op letterlijk op alle informatie die er is. Kijk, coherent water is een veel betere radio, veel beter in tune met de omgeving, met de kosmos, eigenlijk met alles. Het is de bio-quantencomputer. Daar gaan we het zeker zo meteen over hebben. Dus maar om samen te vatten, je zegt dat coherente water, wat soms ook gewoon in ons lichaam zit, maar wat we dus ook met analemma water produceren, door het op die manier te behandelen, zorgt ervoor dat water beter in staat is om informatie op te vangen, misschien op te pikken uit ergens een plek waar we het niet weten. Op te slaan, en ook door te geven en daardoor een verbindende factor is in communicatie in jouw lichaam ook wellicht. Komen eigenlijk mooi op onze werkende en vooral jouw werkende hypothese dat eigenlijk alle chronische ziekten vooral veroorzaakt worden door disharmonie of verminderde of slechtere informatiebronnen. En anderzijds dat als die informatie er is, dat die niet goed door wordt gegeven aan andere cellen, aan andere organen, hoe organen en weefsels met elkaar samenwerken. Belangrijk om ook te vertellen dat we ook beseffen dat wat we vandaag gaan bespreken niet allemaal keihard scientific evidence is en dat het helemaal bewezen is. Maar we werken vooral vanuit een filosoferende visie. Proberen we juist door het oude paradigma, wat eigenlijk alleen maar gaat over vaste stofjes, dat even achterwege te laten en een keertje te kijken naar wat is er mogelijk waar. Weliswaar ook gebaseerd op wetenschappelijke bevindingen. Om zo te kijken van wat zijn er andere visies die we kunnen omarmen waardoor we meer kunnen verklaren. Ja. Dus vanuit die disclaimer willen we ook gaan werken vandaag. Je hebt het net al even kort gezegd, vooral dat we open gaan staan voor informatie. Ja. Wat is dan informatie in jouw visie? Nou, eigenlijk, even terug naar wat je zei, eigenlijk is wat mij betreft een chronische ziekte is een miscommunicatie. Een miscommunicatie in de informatie, zo zou ik het graag willen zien. Kijk, uiteindelijk is het niet zo spannend als je ervan uitgaat, alles wat er is, alles wat wij fysiek zien, iedere stof die er is, heeft een bepaalde golflengte, een bepaalde trilling. Kijk, als we in de astronomie willen gaan kijken of er ergens mogelijk leven op een bepaalde planeet is, wat doen we? We gaan kijken of we daar een golflengte van 21 centimeter terug kunnen vinden. Want dat is de golflengte van waterstof. Dus iedere stof, alles wat er is, heeft zijn eigen golflengte. Anders is het er gewoon niet. Zo simpel is het. En dat geldt dus niet anders in ons lichaam. Dus ieder onderdeel in ons lichaam heeft zijn eigen golflengte, zijn eigen trilling. Het kan niet anders. Want anders zou het er niet zijn, zou het helemaal überhaupt niet eens kunnen zien, zou het niet bestaan. Dus op zich is het denken in frequenties en trillingen is überhaupt niet zo spannend. Nou, als je dat weet en je weet dat het hele lichaam, alle onderdelen met elkaar samenwerken. Kijk, in die zin vind ik het bijvoorbeeld in de acupunctuur het concept heel fijn erbij, omdat het een van de richtingen is waarbij je leert dat alles met elkaar samenwerkt en via meridiaanstromen, wat je er ook allemaal van vindt. Dat doet er niet toe, maar uiteindelijk alles heeft zijn invloed op elkaar. Een van de grotere problemen, denk ik, die we aan het creëren zijn in een hele geneeskunde, is dat we alles zijn gaan beschouwen als losse onderdelen. En net zo min als dat als je één onderdeel eruit haalt in een auto, functioneert de hele auto niet, zullen we zeggen. Bij ons lichaam is dat niet anders. Je kunt niet alleen maar gaan kijken naar losse onderdelen. Er is een communicatienetwerk gaande in ons lichaam en dat gaat kun je energetisch bekijken, kun je fysisch bekijken, vanuit het fysieke lichaam, je kunt het vanuit het emotioneel-spirituele verhaal kun je gaan bekijken. Even als bijvoorbeeld, op het moment dat je acute stress hebt, wat voel je dan? Vaak gewoon een kramp in je buik of wat dan ook erbij. En vele mensen zullen daarna misschien eerder naar de wc moeten, dat je aan het diarree bent. Dus omdat er gewoon letterlijk een microbioom, een gedeelte daarvan sterft letterlijk af op dat moment. Dus
dat werkt allemaal in elkaar door. Dus omdat het dus in verbinding staat met het lichaam. Precies, zelf, ja. Alles staat in verbinding met elkaar. Dus je kunt dat gewoon echt niet los van elkaar zien. En misschien is dat nog wel het belangrijkste. Communicatie in het lichaam, de belangrijkste oorzaak van ziekte. Op het moment dat, er zijn al op dit moment vele mensen daarmee bezig met een onderzoek, wat blijkt als bijvoorbeeld kankercellen niet meer met elkaar communiceren, of cellen niet meer met elkaar communiceren, laat het zo zeggen, dat de cel waarmee niet meer gecommuniceerd wordt, die kan gaan vermenigvuldigen, omdat hij niet meer weet wat hij moet doen en niet meer onder controle worden gehouden, en dan kun je bijvoorbeeld de kanker krijgen. Dat is een ultieme vorm van miscommunicatie. Je zou ook allerlei toxines, stoffen, zou je ook kunnen beschouwen vanuit de energetische kant ervan. Ik ga het energetisch systeem verstoren in het lichaam, waardoor je eigenlijk andere communicatiekanalen weer kunt gaan blokkeren. Uiteindelijk is het lichaam gemaakt voor veerkracht, voor resilience. En dus het ophangen dat hij alle informatie weer kan harmoniseren op het moment dat er iets misgaat. Maar op het moment dat dat gewoon te lang gaat duren en het lichaam is niet meer in staat om zichzelf door één oorzaak, is meestal niet genoeg, maar dat je meerdere oorzaken bij elkaar die miscommunicatie maar lang genoeg aanhoudt, uiteindelijk krijg je dan pas een fysiek probleem. En dan wordt het pas zichtbaar, misschien op je MRI, CT-scan, röntgenfoto, of pas voelbaar voor je, dat je de fysiek daar problemen van krijgt. Maar uiteindelijk is iedere problematiek begint, niet iedere, bedoel, als je een ongeluk krijgt of zo is een ander verhaal, maar laten we zeggen, een groot gedeelte van de chronische problematiek begint wat mij betreft altijd met een energetische verstoring. En het is een optelsom. Ik bedoel, wat ik zei, toxische stoffen, negatieve gedachten, slechte voeding. Uiteindelijk is het allemaal energietrilling die allemaal iets met het lichaam daar de boel verstoort. Ja. En ik ben bijna zonde om daar niet naar te kijken. En water is de grote communicator in het geheel. Water is wat mij betreft de bio-kwantencomputer. Nogmaals, 99% van onze moleculen is water, tussen 60 en 80% in massa. En dat zit daar niet voor niks. Het water is hetgene die zorgt voor de communicatie. Water is de ultrageleider erin. En hoe coherenter de structuur van het water in je lichaam is, des te beter is die communicatie. Dus je kunt op een aantal niveaus verstoren. Verkeerde communicatie, door wat je inneemt, wat je tot je krijgt, whatever, waar je gedachten zitten, zullen we maar zeggen, kun je ook meetellen daarbij. En door andere dingen kan de communicatie verstoord worden, waardoor het uiteindelijk het hele communicatiesysteem in je lichaam niet goed functioneert. Ja. Dingen worden altijd een optelsom bij elkaar. En als het te lang duurt, dan gaan we fysieke problemen krijgen. Ja, dus als ik het goed begrijp, je zegt die symptomen kunnen mogelijk komen doordat de cellen, de weefsels niet meer goed met elkaar communiceren. Ja. En dat heeft dan ook weer een andere oorsprong, als in die weefsels hebben een eigen frequentie, heb je net benoemd. Maar factoren van buitenaf, of juist interne factoren als in wat geloof je over jezelf. Bekend is dat de placebo-effect zeer groot, zowel positief als negatief kan uitwerken. Als we iets concreter willen gaan, als in wat voor vormen van informatie zijn er dan buiten dan even het stuk dat elke cel, elke weefsel zijn eigen frequentie en golflengte heeft? Er zijn, ik denk dat er zelfs heel veel informatie, dingen zijn die we überhaupt niet kennen. Ik denk dat een van de belangrijkste waar we mee te maken hebben is elektromagnetisch. Ja. Licht, fotonen, elektronen, protonen, neutronen. En er zijn er nog waarschijnlijk heel veel andere vormen van de informatie die er zijn. Maar ik denk dat daar de belangrijkste wel in zitten waar we mee te maken hebben. Kijk, we hebben natuurlijk, er zijn zoveel frequenties die genoemd worden, de Schumann-frequenties, de trilling van de aarde. Uiteindelijk zijn dat ook elektromagnetische frequenties. En ik denk als je we hebben natuurlijk ook kwantuminformatie, wat eigenlijk niemand nog van weet van wat het is. En al die dingen, die fotonen, elektromagnetisch, al die dingen erbij, dat zijn eigenlijk allemaal onderdeel wat mij betreft van de kwantumfysica. Het is maar net hoe je er naar kijkt, naar het hele verhaal.
Dus die bepalen een communicatienetwerk. Nou is er bijvoorbeeld een van de jaren 70 geloof ik al zijn eerste boek al geschreven door Robert de Becker. Die snoeihard heeft kunnen aantonen dat botheling eigenlijk, daar is altijd een heel klein stroompje voor nodig om botten te kunnen helen. Dus we hebben al een elektromagnetische stroom in ons lichaam. We hebben het zenuwstelsel, wat bekend is daarbij. En er is ook steeds meer bewijs voor. En dat is een hele nieuwe term gekregen voor kwantumbiologie, dat ons lichaam eigenlijk gewoon één grote biokwantumcomputer is. Ja. En door middel van quantum entanglement, quantum tunneling en allemaal quantum coherentie, allemaal hun verhaal in het lichaam aan doen is. Laten we wel wezen, daar weten we meer niet van dan wel van. Maar daar zit, van mijn gevoel, het belangrijkste werk ook in de toekomst, wat betreft als we daadwerkelijk willen gaan genezen, waar we naartoe zullen moeten. Kijk, als je het heel vaag wil noemen, zo noem je het energie. Maar energie is wat mij betreft een vergaarvat voor alles wat daarin speelt. Waar we steeds meer van gaan begrijpen daarin, maar ben ik heel eerlijk in, vooralsnog doet het wat mij betreft niet zoveel toe of we nou precies begrijpen hoe het functioneert. Maar eerst maar eens beginnen met te accepteren dat het zo is. Ja, accepteren dat we onderhevig zijn aan allerlei andere factoren. Die we inmiddels weten en kunnen meten, maar dat er ook factoren zijn die we nog niet kunnen meten bijvoorbeeld. Ik denk heel veel. Je hebt net dus even de voorbeelden benoemd van fotonen, dus dat zijn lichtdeeltjes als het ware en die gaan ook met een golflengte naar ons toe vanaf de zon, maar we creëren ook ons eigen elektromagnetische veld met alle technologie die we tegenwoordig gebruiken. Een stukje is magnetisch veld van de aarde zelf. Kan je ook zeggen dat het in het spectrum valt, maar dat is ook belangrijk. Ik heb zelf een keer benoemd dat je in een kooi van Faraday hebt gelegen. Dus dat blokkeert dan alle straling, alle magnetische velden die er extern zijn. En daar sliep je niet goed onder. Dus dat geeft aan dat goed kunnen slapen, dat ook afhankelijk is van alle informatie op dat moment die er ook gewoon is. Voor mij kenmerkend is dat. Maar dus ook geluidsgolven en trilling als in vibraties die we wel of niet zouden kunnen voelen op een bepaald moment. Kan je daar nog iets meer over vertellen? Ja, ik denk dat dat op twee manieren werkt. Hè. Dus iemand die daar veel onderzoek naar heeft gedaan is John Stuart Reid. Gewoon letterlijk door geluid in water te injecteren zie je dat er allemaal geometrische vormen gaan ontstaan in een cel. Nou, een cel is natuurlijk gewoon puur water. En een geometrische vorm is een vorm van informatie. En door geluid toe te laten op een lichaam ga je een bepaalde geluidstelling krijgen. Kijk, een leuke van het geluid is dat het diep kan doordringen. Nou, op die manier kan er al een communicatie op gaan, omdat het een bepaalde trilling is. Nou ja, goed, je weet allemaal als je voor een wasbox staat, dan voel je wel in je buik wat voor een trilling wat met je lichaam doet. En het is ook van alle kanten aangetoond dat dat wat doet. Maar buiten dat feit dat het een rechtstreekse actie is, ben ik er ook van overtuigd, en ik ben niet de enige, dat geluid ook omgezet kan worden in het lichaam in elektromagnetische informatie. Mitochondriën kunnen dat doen. Melanine, belangrijke stof, die kan dat doen. Hemoglobine, onze rode bloedcellen, kunnen ook geluid omzetten in elektromagnetische informatie. Dus dan doet het op twee manieren werk, door rechtstreeks iets in trilling te brengen, gewoon in vibratie te brengen, dat dingen gaan gebeuren en weer communicatie op gang kunnen komen of verstoord. Het is maar net welke kant je ermee opgaat. En de tweede manier is dat het dus omgezet kan worden in elektromagnetische informatie in ons lichaam en op die manier gebruikt kan gaan worden. Ja, dus dan hebben we nu eigenlijk alle vormen van informatie wat duidelijker gekregen en gezegd hoe belangrijk dat is. Je zei ook, jij denkt graag in termen van lichaams eigen frequenties en dat elke cel, elk weefsel, elk orgaan zijn eigen frequentie heeft. Voor mij is dan altijd fijn om die analogie te hebben dat vanaf de celbevruchtiging, dat vanaf dat moment er eigenlijk al een koers ingezet wordt, een cellulaire intelligentie die ervoor zorgt dat alle organen zich vormen. En dat dus eigenlijk een voorbeeld is van gezonde en harmonieuze communicatie tussen die cellen. Maar op het moment dat dat verstoord raakt, dat dan er ziektebeelden kunnen ontstaan. En op die manier. Je hebt hem nu al een paar keer genoemd ook het stukje bioquantumcomputer.
vond het vrij moeilijk voor mezelf om daar echt nou een tastbaar beeld voor te krijgen. Maar ik wil even een analogie of een metafoor geven. Dat klopt. Als jij er een tastbaar beeld bij hebt, dan mag jij me uitleggen. Het is me gelukt. Ja. Tenminste, denk ik. Kijk, voor de kijkers. Dat is één wet in de kwantumfysica. Als je denkt dat je begrijpt, dan weet je zeker dat je fout zit. Ja, ik zeg niet dit is the end of be all, maar wat voor mij het ietsje zichtbaarder of tastbaarder of voelbaarder of intuïtief voelbaarder maakte was de analogie van als je eerst een rekenmachine hebt. Dus puur technisch, hè? Een rekenmachine die geeft je simpele input, 1 plus 13 is 14. Die berekent aan de hand van eentjes en nulletjes wat dan de uitkomst is. Nou, op een gegeven moment krijgen we bijvoorbeeld moderne computers met Google, een zoekterm. Dan geef je een vraag in en daar komt dan een antwoord in. Google zoekt ergens waar die informatie staat. Tegenwoordig hebben we ChatGPT. Dus daar kan je vrij ingewikkelde vragen stellen. En die combineert zelf van verschillende bronnen. Dus zelfs YouTube pakt hij erbij, geeft hij daarin antwoorden. Maar dan nog steeds heb je een vraag nodig. Je stelt een vraag en aan de hand van software gaat hij daarmee aan de slag. En voor mij komt dan het plaatje dat wij ook een soort van hoogwaardige technologie zijn. En water is dus daarin de vorm. Met onze eigen batterij, hebben we net benoemd, met dat water die dus een batterij kan vormen. Maar dat wij constant openstaan voor allerlei vormen van informatie. Het magnetisch veld, het zonlicht wat je op een dag binnenkrijgt. Kunstlicht wat we om ons heen hebben, wel of niet. Raak jij met je voeten de aarde? Wat voor een eten heb jij vanochtend gegeven? Het zijn allemaal inputbronnen waaraan wij constant onderhevig zijn. En die ons beïnvloeden in hoe wij zijn, hoe we ons ervaren. Hoe goed die cellulaire communicatie onderling is. Dat was voor mij iets wat me heeft geholpen en ik hoop de kijker ook. Kan je daarbij aansluiten? Ik kan daar redelijk bij aansluiten. Ik bedoel, sterker nog, als je het hele verhaal, dan zou je zeggen van water is de ChatGPT. Die op dat moment, want water is daadwerkelijk hetgeen in het lichaam die zorgt voor die kwantumtunneling. Dus wat is kwantumtunneling? Is dat eigenlijk het systeem de kortste weg zoekt, de beste weg zoekt die er bestaat, maar tegelijkertijd alle mogelijkheden, alle ontelbare mogelijkheden tegelijkertijd onderzoekt. Ja, dat is bijna tijdloos. Allemaal tegelijkertijd, maar de goede eruit pikt. Ja, en afhankelijk van hoe je er naar kijkt, het observer effect zeg maar, is het hetgene van wat het is. Eigenlijk zou je water op die manier hetzelfde kunnen zien. Water zorgt dat het mogelijk is om te kwantumtunnelen in het lichaam. En continu de meest efficiënte situatie uitkiest om zijn werk te kunnen doen. Dus niet meer eentjes en nulletjes nodig heeft. Hij gaat zelf op zoek naar wat hij gaat zelf optimale. En op instant, in niet eens een fractie van een seconde, zijn alle mogelijke uitgeplozen. Eigenlijk zou je zeggen, het is als een supercomputer zou kunnen werken. Wat jij zegt van die ChatGPT, ik heb er geen verstand van, maar die kijkt alles op het net in één fractie van wat er allemaal te vinden is en die maakt er één verhaal van. Ja. In die zin zou je dat symbolisch met elkaar kunnen vergelijken. Doet water dat ook. Dus we maken er ChatGPT van. Ja. Dus die zoekt in één keer zijn weg uit van hoe die het beste de informatie kan tunnelen om het op dat te krijgen waar het moet zijn. En om het optimaal te krijgen. Dus ik hoor je eigenlijk daarmee ook zeggen dat in principe het lichaam met alle kennis en intelligentie die het heeft op zoek is naar optimaliteit, optimale gezondheid. En daardoor ook als het verstoord is dat het uiteindelijk zichzelf kan genezen. Het zelfherstellend vermogen. Maar dan moet je dus stoppen met verkeerde vormen van informatie, verstoppen voor toxische stoffen bijvoorbeeld. Of in ieder geval dampen Nee, daar ben ik niet helemaal met je eens gewoon daarbij. Laten we even duidelijk vooropstellen, omdat die kwantumtunneling te kunnen doen binnen je cel samen met de mitochondriën etc. moet het water coherent zijn. Hè? Bij chaotisch water kan niet kwantumtunnelen in mijn optiek, althans niet goed genoeg. Helemaal onthouden van allemaal wat je negatief noemt daarbij is ook geen gezonde optie. Omdat daarmee leer je het systeem ook niet om ermee om te gaan. Het is heel belangrijk dat je systeem eigenlijk alle informatie in zich heeft en weet hoe die moet omgaan op het moment dat er disbalansen gaan komen. En het kan oplossen. Als het systeem niet leert, kan het niks. Ik bedoel, net zo goed als met terug naar ChatGPT, lijkt wel reclame ervoor hier doen. Maar
Die op het moment dat die heeft ook die informatie nodig van alles wat er op het net zit om iets te kunnen doen. Als er geen informatie in zit, alleen maar blije vrolijke informatie en dan komt de virus voorbij bij de sjaak. Dat is het voordeel van, if it doesn't kill you, it makes you stronger. Dat is niet voor niks te gezegd, daar waar ik het gewoon mee eens ben. Juist het lichaam moet regelmatig getriggerd worden om wakker te blijven, om te weten van, hey, als dat gebeurt, moet ik dat doen. Als je dat niet hebt geleerd, gebeurt er niks. Dan komt er iets voorbij, denk ik, ja, ik ken het niet. En dan kan het dodelijk voor je zijn. Dus daarom moet het je lichaam juist regelmatig in contact komen met die negatieve bronnen, als je dat zo zou kunnen willen noemen. Alleen, één maar daarbij, als het te vaak en te veel en te lang duurt, dan ga je weer in die miscommunicatie zitten, in een soort blijvende miscommunicatie, en dan ga je pas die ziekte krijgen. Ja. Al die dingen als koudwaterbaden, sauna en noem maar op allemaal, waarom werken die zo goed? Juist omdat het eigenlijk een negatieve trigger is van het lichaam, en die lichaam wordt wakker en die leert daarmee omgaan. Zo is het ook bij heel veel kruiden eigenlijk bijvoorbeeld. Er zitten, vaak zijn de juiste kruiden, kunnen licht toxisch zijn. Ja. Maar om je lichaam even te zeggen van joh, leer eens omgaan, zo zou je het heel plas kunnen doen. Leer jij eens omgaan hiermee. Als jij een licht levertoxisch middel inneemt, dan zeg je tegen die lever, joh, dit is een stof die je toegediend krijgt, leer ermee omgaan. Zorg dat je informatie op de juiste manier kunt laten stromen, zodat als dat echt een keer een probleem is, dat je daarmee om leert gaan. Ja, en dan ben je echt op zoek naar dus de balans. Af en toe moet je dat kunnen en daar is het lichaam dus ontzettend goed voor ontworpen. Ja. Maar overlaat je het met minder optimale invloeden, dan kan het doorslaan naar het verkeerde. En dat zorgt er dan ook voor dat die weefsels minder goed communiceren. Precies. We hebben het dan ook over geluid gehad, maar ook bijvoorbeeld licht. Je noemde net ook even melanine, een belangrijk pigment voor ons. Ja. Dat maken wij aan de hand van zonlicht. Wij zijn er steeds meer van overtuigd in die zin dat er ongezonde gedragingen zijn. Ja. Ongezond gedrag met hoe stel je bloot aan de daadwerkelijke lichtgolven van ultraviolet naar het zichtbare licht en infrarood. Wat is dan het belang van, wat is jouw visie van hoe je optimaal of als je wil werken aan je gezondheid omdat je dat op dit moment niet ervaart, waar zou je dan naartoe kunnen gaan en vooral waarom? Wat bedoel je wat licht betreft? Dat stukje? Ja, dus het stukje van... kijk, één ding is voor mij al een raadsel al heel erg lang. Kijk, we worden heel erg bang gemaakt voor UV. Voor UV-licht. Maar als je nou sec gaat kijken, in het waterabsorptiespectrum, daar wordt een groot gedeelte van het UVA en een stukje UVB wordt doorgelaten, UVC niet, in het zichtbaar licht wordt doorgelaten en een gedeelte van het infrarood wordt doorgelaten en de rest wordt nagenoeg volledig geabsorbeerd. Ja? Oftewel, we kunnen op deze aarde leven dankzij die dampkring. En die dampkring die absorbeert 70% van de inkomende straling, behalve dus dat stukje van een stukje UV, zichtbaar licht en van het infrarood. Als dat zo is, en we lopen hier 150 jaar op deze planeet rond, kan het evolutionair niet anders zijn dat dit hele spectrum belangrijk voor ons is. Nou, we weten allemaal hoe belangrijk daglicht voor ons is. Daarbij. We weten ook uit allerlei onderzoek hoe belangrijk infrarood voor ons is. Maar in mijn optiek, dan denk ik al heel erg lang, is dat we dus één belangrijke factor overslaan, UV. We zijn een soortement bang gemaakt voor UV, omdat je er huidkanker van zou krijgen. Dat is misschien wel zo als je een overmaat binnenkrijgt erbij, maar daarmee hebben we eigenlijk, zijn we zo paranoia geworden van, dat we een hele belangrijke factor overslaan. En het is het UV, met name UVA in die zin. Kijk, voor mij ook als acupuncturist erin, dus daar heb ik altijd, althans in mijn gedachten, was het infrarood was yin en UV was yang. Maar allebei die kanten heb je nodig. De zon geeft ons UV. Het blijkt wel zo, want zonder UV maken we geen vitamine D aan. Het is toch een beetje raar dat we dan in een wereld leven waarbij we volledig uit de zon gaan en kunstmatig vitamine D gaan slikken. Daarbij om dat proces op gang te brengen. Zonder vitamine D hebben we echt een probleem. Dat weten we. Maar die zon die gaat nog veel verder daarin. En dat hele stuk wordt overgeslagen daarin. En nogmaals, ik pleit er niet voor om midden in de winter naar Bali te vliegen, je kleren uit te trekken en daar kat te gaan verbranden. Nee, alles behalve.
Maar met name bijvoorbeeld in de ochtendzon, waarbij eerst in het infrarood worden de cellen een beetje opengezet en dan het UV binnenkomt. Het hele communicatieverhaal wat dan op gang komt, is gruwelijk van belang. Ja, dit is wel ook goed te benadrukken van, dus stel jij bent in Nederland, je zit de hele winter, je ziet nauwelijks zon en je gaat opeens naar Gran Canaria en je gaat daar meteen bakken. Eigenlijk is jouw lichaam op dat moment goed aangepast aan weinig zonlicht, heel laat pas licht, lage zonsterkte überhaupt. En dan ga je pats naar een andere zone en dan is dat helemaal niet, dan is die prikkel niet meer gezond voor jouw lichaam. Maar als jij traint en elke ochtend bijvoorbeeld wat je zegt, eerst dat infrarood binnenkrijgt, de rode tonen, het ochtendrood is bekend. Dat bevat andere informatie dan iets later op de dag. Iedereen weet dat die sterker is midden op de dag. Dus dat licht en welke bronnen en hoe laat welke bronnen jij van licht binnenkrijgt, dus belangrijk zijn voor de communicatie. Ja. En uiteindelijk heeft Pollack, wat we eerder benoemden met het exclusion zone water, en wat ook een batterij kan fungeren voor ons, ook aangetoond dat op het moment dat je infrarood dus beschijnt op die zone, dat die groter wordt, dat die eigenlijk floreert onder die omstandigheden. En dat er ook verstorende factoren zijn, zoals bijvoorbeeld Roundup, een bekend bestrijdingsmiddel. Op het moment dat dat wordt geïntroduceerd in het water, dat het weer kleiner wordt. Dus dat mensen ook een soort van voor zich kunnen zien hoe dat bepaalde gedragingen of andere factoren helpen en dus schadelijk zijn voor, specifiek nu in dit geval, die batterijfunctie. Nou, je kunt er op vele manieren naar kijken. Hè. Dus maar even bij een andere belangrijke factor is melanine. Uiteraard, maar daar gaan we denk ik gewoon een rustig. Melanine heeft zoveel waarde in je lijf dat ik denk dat we daar een heel apart verhaal over moeten opzetten. Maar alleen al dat verhaal van het water is belangrijk, want precies wat je zegt, gewoon een exclusion zone, oftewel de elektronen dichtheid in het water maak je dus aan één kant groter, waardoor de batterijfunctie groter wordt. Maar UV laat het stromen. Dus die twee horen echt bij elkaar. En als ik dan toch even terug ga naar een acupunctuurverhaal, kijk, alles heeft een reden. Niks is voor niets. Er werd vaak, vroeger werd gezegd van nou die blinde darm is een rudimentair overblijfsel uit het verleden. Nee, helemaal niet. Dat is een belangrijk gedeelte van de dikke darm. Op het moment dat je een salmonella infectie hebt bijvoorbeeld, kunnen goede bacteriën zich daarin terugtrekken. En zodat die darm schoongespoeld kan worden om daarna weer te herbevolken. Alles in je lichaam heeft zijn functie. Kijk, als we het niet weten, dan noemen we dat maar een rudimentair overblijfsel uit het verleden of geven we er maar een naampje aan. Nee, het heeft zijn functie. Alles. En dus ook allebei die kanten moeten een functie hebben. Nou, in de acupunctuur leren we dat de yang-meridianen allemaal zo'n beetje rond je oog beginnen, behalve de dunne darm bij het oor. Hoe dan? Waarom dan? Daar is een reden voor waarom dat zo is, dat is geen toeval. Nou, als je het van die kant bekijkt en het hele melanine verhalen, melanopsine wat in je oog zit, etc., dat achterwege laat. In mijn optiek is UV yang en dan is het ervoor om hier die yang informatie in je lichaam naar binnen te krijgen en dat via de fascia, je meridiaanstromen allemaal te laten stromen. Nogmaals, het is misschien de zweverige kant op te bekijken. Er is ook gewoon een hele westerse kant die je kunt bekijken op die manier. Maar alleen dat al moet een reden zijn daarvoor. En voor de duidelijkheid, we lopen volgens mij zo'n beetje 150.000 jaar op deze planeet rond met de zon als de grootste vriend. Ja? En opeens is de zon onze grootste vijand gemaakt. En dat klopt gewoon niet. We hebben dat UV snoeihard nodig voor onze informatie. Maar nogmaals, wil ik wel benadrukken erbij, niet om gigantisch te lopen gaan verbranden. En daar is het niet voor bedoeld. Wat normaal, je wordt in het wild, zullen we zeggen, word je wakker voor die opgaande zon. En dan komt eerst het infrarood, die zorgt dat de exclusiezone groter wordt. Dan komt het UV, die zorgt dat de boel lekker kan gaan stromen in je lijf. Ja, de UVA, dus die überhaupt niet kan laten doen verbranden volgens mij. En later pas een UVB, maar ook UVB heeft zijn functie. En voor de duidelijkheid, reptielen gaan dood. Als je een terrarium hebt en je hebt geen UVB-lampen voor de reptielen hangen, gaat die dood. Ja. Dus alles heeft zijn functie daar in die zin. Ja? UVC wordt tegengehouden, wat desinfecterend werkt. Alles heeft zijn
heeft een bepaalde rol, maar alles wederom ook met mate. Alleen we zijn een beetje doorgeslagen als een totale angst voor die zon, maar die creëert heel veel andere problemen in ons lichaam, doordat we die volledig vermijden. En tussen 11 en 3 die dan rechtstreeks in de zon zitten, dat lijkt me ook geen goed idee. Laat ik dat duidelijk vooropstellen. En het lichaam moet ook getraind worden op precies wat je zegt, om daarmee om te gaan. Want het is vaak, ik had gisteren nog een gesprek met een klant van mij met chronische endocrine problemen, niet kunnen afvallen, allemaal dat soort verhaal. Want ook in het IV speelt leptine, een stof in je vetweefsel een rol, maar ook lijkt me handig om dat voor een andere keer te bewaren daarin. En zij zegt ook, ja maar ik vermijd die zon, want als ik 10 minuten in de zon zit heb ik een rode kop. Dus continu meteen die zonnebril op, terwijl je ogen, die zijn de belangrijkste ontvangers daarvan. Ja. Dus die moeten dat allemaal opvangen, dat hele verhaal. Die willen die informatie en als je die weer afschermt, dan voorkom je precies het lichaam dat die weer de juiste informatie tot zich neemt en ook daardoor weer verder kan communiceren aan de rest van de Kijk, en ga dan niet dan meteen in de zon zitten dan in de ochtend, als je daar niet tegen kunt. Maar ga dan in de schaduw zitten, of in ieder geval dat je via reflectie, het allermooiste is, ga lekker in het bos wandelen zou ik zeggen. Dan heb je via reflectie, krijg je nog allemaal genoeg informatie binnen. Kijk, en als je 40 jaar lang je lichaam van de zon hebt weggehouden, ja, oké, logisch. Als je dan in de zon gaat zitten opeens, dat je lichaam niet doet, omdat je geen melanine meer in je lichaam hebt. Ja. En melanine is toch de grote communicator in het lichaam. Dus die cruciaal, er bestaat geen leven zonder melanine in die zin. We kennen melanine alleen maar van het bruin worden, maar melanine is de batterij eigenlijk in je lichaam, zou je bijna kunnen zeggen. Het breedbandabsorber die alle informatie ontvangt, doorgeeft. Je hele lichaam zit vol met melanine. Nog meer dan water, dus water absorbeert een vrij groot Ze werken samen. Ja, precies. Ze werken eigenlijk in die zin samen, maar ook het zichtbare licht wordt geabsorbeerd door melanine. En melanine is de meest fascinerende stof die er is. Heb je ook weer allemaal verschillende vormen in je lichaam zitten. Maar melanine, je hersenen zitten vol met melanine, je maag-darmstelsel zit vol met melanine. Je longen zitten vol met melanine. Het is letterlijk gewoon de grote communicator in het hele geheel, maar nogmaals, laten we niet te ver over precies. Het is mooi dat we dat kunnen vertellen in vooral ook iets wat je hebt mede uitgevonden is de geluidstherapie die je met information medicine hebt. Daar is het een mooi tipje van de sluier waarom we überhaupt ook melanine in de speaker hebben. Wat de extra kracht daarvan is. Goed. Volgens mij hebben we een groot stuk behandeld vandaag over het belang van informatie en dat ook discommunicatie kan opleveren. Ook de koppeling tussen informatie en water en hoe belangrijk water dan is in die antennefunctie. Als je hem kort zou mogen nog toelichten, hoe belangrijk dus die informatiebronnen zijn, ook op onze bacteriën en de mitochondriën die dus de energie weer produceren. Hoe zie jij dan die koppeling, hoe belangrijk dat is? Misschien is dat wel de belangrijkste koppeling daartussen. Kijk, we hebben zelf door wetenschappelijk onderzoek kunnen aantonen door het juiste coherente water te drinken, dat je ziet dus dat het microbioom daar duidelijk op verbetert. En hetzelfde met geluid. Dus met information medicine hebben we ook de proeven gedaan waarbij je duidelijk ziet dat het microbioom gaat reageren. Dus dat microbioom, die bacteriën die in je darmen zitten, op je huid, in je longen, in je maag, overal, die reageren overduidelijk op dat samenspel tussen water en informatie. En voor de duidelijkheid, 70% van het immuunsysteem wordt bepaald eigenlijk in je darmen. Dus op het moment dat je die darmbacteriën op dat moment weet te verbeteren in je hele systeem, in je darmen, in je blaas en overal waar het microbioom zit, heb je dus een veel gezonder, je krijgt een grotere variatie en dus een gezonder immuunsysteem. Dus het is niet alleen maar die informatie, uitwisseling, communicatie overal in de cellen in je lijf, maar zeker ook in het hele microbioom. Daar wordt gewoon een groot gedeelte bepaald. Hetzelfde bij mitochondriën. En op het moment dat je zorgt dat door een coherente structuur rondom die mitochondriën zie je dus dat er gewoon mitochondriën zelf ook wat beter kunnen kwantumtunnelen, om maar zo te zeggen. Dus veel efficiënter kunnen worden en dus ook zelf meer metabool water kunnen maken. Ja, dus dan zeg je dat dus water wat we drinken ook een prikkel kan zijn voor
het water rondom de mitochondriën. Zeker. En dus dat geluid ook effect heeft op bacteriën rechtstreeks. Ja, zeker. En waarschijnlijk dan ook op mitochondriën, omdat mitochondriën bacteriën zijn. Ten slotte hebben we het daarvoor al gehad over licht. En dus ook zonlicht en het UV en het infrarood heeft ook effect op die werking van die mitochondriën. En dus de capaciteit om zelf weer hun water te maken. Ja, voor mij voelt die dan rond om eigenlijk het hele belang van informatie in het hele systeem. En dus ook onszelf niet meer zien als onze eigen cellen. Ja. Maar ook die bacteriën waardoor we omringd zijn. En als je dat snapt en begint te proeven wat dan alle informatiebronnen zijn. Dan hebben we op die manier volgens mij steeds meer tools gegeven aan het publiek om te zoeken, te onderzoeken en te proberen wat belangrijk is om jezelf bloot te stellen aan gezonde informatiebronnen als het ware. Kijk, het is natuurlijk allemaal, het systeem zit heel logisch in elkaar eigenlijk. Het lijkt heel complex. En dat is het misschien ook, maar als je de onderdelen gaat beginnen te begrijpen erbij, dan weet je ook waarom ieder onderdeel een onderdeel moet zijn ervan. En het allemaal geen losse onderdelen zijn. En je zou kunnen zeggen, dat behelst het woord holistisch, dat hoort ook in die terminologie thuis wat mij betreft. Het is een geheel. Het geheel is meer dan een som der delen. Dus al die onderdelen bij elkaar zijn allemaal van belang. Het geluid, trilling, elektromagnetisch, et cetera, het hoort allemaal bij elkaar. Hoe bacteriën erop reageren, hoe de communicatie in het systeem functioneert, et cetera, alles hoort bij elkaar. En er is logica, daar zit echt wel logica in. En als we nu niet begrijpen, dat vind ik altijd een issue, een beetje als je puur alleen maar vanuit de wetenschap zou gaan bekijken. Er wordt vaak gezegd, als ik het niet begrijp, en dan bestaat het niet. Nou, dan kun je de hele kwantumfysica aan de kant gooien. Je kun je heel veel dingen aan de kant gooien. Ik denk dat er heel veel dingen zijn die we gewoon nog niet begrijpen. Maar wat we zien en wat logisch is. En waar het bewijs pas misschien over 10 jaar komt. Of 20 jaar. Ja. 50 jaar. Wie zal dat zeggen? Ja, maar mooi. Ik denk dat nogmaals de stelling ook rond is. Dat waarmee we beopenden en nu ook mee afsluiten is dat we eigenlijk een bacteriekolonie zijn. In een plasje water, aangestuurd door de kosmos. En dat we alle belangrijke van die 3 pijlers in ieder geval hebben aangestipt, zodat mensen daar ook thuis wat mee kunnen doen. Dankjewel. En laten we lekker afsluiten. Tot. En bedankt voor het kijken.